moest nog muziek komen, hè? Ja. Willem? Ja. Oké, okay, dankjewel. Ja. Nee, oké, okay, ik heb een aantal punten. Ik ben altijd overdonderd door jullie harmonische klankkleur. Dat vind ik zo ontzettend prachtig om te horen. Dat is zo'n ontzettend sterk punt van jullie. Wanneer je met volle kracht zingt, weet je wel, in vierstemmig, dan heb je een prachtige sound. En dat pas je ontzettend goed toe. Daar maak je ook gebruik van. En dat is dus de kleur. Verder is het zo dat je er fantastisch uitziet, maar dat zou... Dank je. Even wel bewonderen. Het is een beetje moeilijk, want jullie zijn vorig jaar met de prijs weggegaan. En ik kan ook niet zeggen dat je ontzettend gegroeid bent, dat je veel beter bent geworden. Dat vind ik van niet. Dan zou je het vorig jaar tekort doen. Je zingt prachtig, maar je neemt ook risico's. En dat durf je risico's te nemen. Dat vind ik goed met het a cappella nummer bijvoorbeeld. Hè. Dan was het niet altijd even goed getimed. Dat na-na-na, dat ging soms een beetje niet helemaal lekker. En dat kwam misschien ook door de stemtechniek die helemaal goed toegepast werd. Want dat zijn een paar dingen die misschien aandacht kan besteden. Wat ik wel een belangrijk... Sorry? Ja, dat komt door de warmte. Oké. Nee, goed. Dus hier zullen we graden warmer dan daar. Dat zullen we een jury rapport zetten. Wat ik wel een punt vind is dat je ervoor moet zorgen dat er meer mannen komen. Ik denk dat je veel meer diepte krijgt in je kleur dan nog met deze groep. Ja, ze doen ontzettend het best en het is niet verkeerd. Maar mannen, jullie hebben echt een beetje uitbreiding nodig. Je sta je soms ook rot te zingen misschien om er een beetje goed erin te passen. Dus dat is misschien iets wat nog moet veranderen. Ik hou het hierbij. Ik had nog even de vraag ook aan de jury. Binnen de Nationale Radio is er nogal een discussie op gang over het Nederlands lied. Ook niet zo heel veel koren zingen een Nederlands lied. Hier was één track in opgenomen. Hoe kijken jullie dat tegen, Alexandra? Sorry. Ja, sorry, ik zit even ergens in. Ja, maar toch in Engels? Nee, ja, ik zit bij het koor. Maar kan je nog één keer de vraag? Ja, sorry. Binnen de Nederlandse radio is de discussie losgebarst over het Nederlandse lied. Te weinig Nederlands op de radio, te weinig Nederlandse liedjes. Je zou dat misschien door kunnen trekken naar vanavond. Koor hebben één Nederlandstalig liedje erop staan. Hoe kijken jullie dat tegenaan? Vinden jullie dat er meer Nederlands gezongen moet worden of minder? Nee, ik vind dat een het is vanavond kooravond, dus ik vind een koor moet zingen waarvan de dirigent of de arrangeur denkt dat het koor goed kan zingen. En of dat dan Nederlands, Chinees, weet ik veel wat. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, Ellie Goulding vond ik een leuk arrangement. Ik ging niet uit mijn bol, maar het is natuurlijk... Die telefoons is natuurlijk gewoon weer geniaal. Ik bedoel, jullie zoeken daar ook echt naar en daar blinken jullie gewoon echt in uit. Door alles, denk ik, wat jullie het afgelopen jaar is overkomen, ja, je raakt daar natuurlijk zelfverzekerd van en dat zie je terug. Ik bedoel, dat is zo te gek en zo fijn. Het a cappella stuk heel erg mooi, maar ik vond het padapapa, daar ben ik ook wat onrustig van, moet ik zeggen. En ik heb hier dan opgeschreven in Let It Go, geniaal begin, prachtig, die dames daarvoor, echt heel erg goed gedaan. In Let It Go zie ik de winnaar van vorig jaar terug, dus complimenten. En dan die kettingen, ongelooflijk. Al diezelfde Eva, heb je dat gezien? Al diezelfde kettingen. Ja, jongens, het was weer een lust. Goed gedaan. Ja, jullie zijn echt een eenheid. Dat is fantastisch om te zien. Ik vind het echt te gekke presentatie. Zeker in het begin. En ik wil ook nog een keer zeggen, de opbouw van Frozen was echt... Ja. Nou, dit. Ja. Ik zei, ze pakken me. even denken hoor. Ik wil iets anders zeggen. Jullie communiceren echt met het publiek. Daar word ik blij van om dat te zien. Laat het los, ik zal heel eerlijk zijn. Ik vind dat eigenlijk een heel vreselijk nummer. Omdat ik het nooit meer uit mijn hoofd krijg. Dus bedankt. Ik zit hier nu 3 weken weer overal te zingen. Laat het los, maar nu met jullie in mijn hoofd. En dat is prettig, dus... Dat is fijn. Bedankt. Het gelukkig toch een goede kant aan. Hè? Ja, nee. Dus daarom. Ik heb er gelijk een andere kijk op het nummer. Ik vond het prachtig. Dank je. Dank jullie.
Mag ik nog een toevoeging? Mijn mening over het Nederlandse lied. Oh ja. Ja, dat, ik vind absoluut dat het Nederlandse lied vertegenwoordigd moet worden zijn op de radio en televisie, et cetera. Maar ik vind dat ze wel eens een heleboel missen. Als je bijvoorbeeld kijkt naar liedjes uit de cabaretwereld die ontzettend mooi zijn met waanzinnige teksten. Ja, de kleinkunst bedoel je dan echt. En, dat, ja. En de kleinkunst inderdaad. Ja. Dat wordt, die Nederlandse teksten, die moeten inderdaad veel vaker op de radio komen, want er zitten juweeltjes tussen. Echt waar. En dat is een uitdaging om die ook mooi te brengen. Frans Halsema, muziek van Frans Halsema, bijvoorbeeld waanzinnige nummers heeft geschreven. Ivo de Wijs is een waanzinnige tekstdichter. Ik hoor al een voor haar aankomen. Lederijker. Ja, nou oké. Okay. Goed, dankjewel jury. En dank jullie wel, Reflex. Was weer een fantastisch optreden. Iedereen kan nu eventjes de bar gaan bezoeken. De jury trekt zich terug voor het beraad. Ze gaan beslissen wie vandaag met die prachtige bokaal er vandoor gaat, wie de tweede prijs wint en wie er nog een mooie aanmoediging krijgt van onze jury. En ik ga ervan uit dat we in 20 minuten hier weer kunnen gaan beginnen. Graag tot straks.